Ik heb 9 jaar hier op de Pas in de schoenwinkel gewerkt. En omdat ik op een gegeven moment vond dat de tijd voor mij rijp was om iets voor mezelf gaan te doen. Sinds december 2006 baat ik hier op de Pas in Geel Boutique Bellissimo uit. Een klein winkeltje met kleding en modeaccessoires. Bij ons kun je eigenlijk zowel een kledingstuk komen kopen als ook een volledige outfit en de accessoires erbij, zoals armbanden, oorbellen, zelfs het gepaste uurwerk, dat kan allemaal. Als er iemand mij de vraag zou stellen om naar Geel te komen om een winkel te beginnen, zou ik absoluut aanraden. Want Geel is heel gezellig. Wij hebben schitterende horeca, waar dat Geel toch wel enorm voor bekend is. We hebben een voorjaarsopendeur, najaarsopendeur, allemaal met de handelaars samen. We hebben een grote braderij, ook alle handelaars samen. Hier is een foodtruckfestival in ons stadspark, een heel groot, mooi groen stadspark. We hebben de Palmenmarkt, wat toch wel een van de grootste kermissen van de Kempen is en enorm bekend is. En sinds vorige winter hebben wij ook een winterland. En dat is eigenlijk ja, dat is mijn echte schaatsbaan op de markt. Dus eigenlijk is hier altijd wel iets te beleven en het is hier altijd gezellig. We hebben eigenlijk een heel sterk handelscentrum. We hebben ook sinds kort een centrummanager, een jaar of twee denk ik. En die organiseert van alle activiteiten. En dat trekt eigenlijk allemaal extra volk naar het centrum van buitenaf. Maar de handelaars onder elkaar, dat klikt enorm. Want we hebben dan ook dikwijls bijeenkomsten en zo. En iedereen is eigenlijk super met elkaar in de omgang. Dat is echt wel heel goed.